Deze Roger Ziet Sterren is een bijzondere, want de musical Hair toert door het land. En dat doen ze in Heerlen vandaag. En ik heb het grote genoegen om naast William Spy te mogen zitten. William. Goeiedag. Wat leuk je te ontmoeten. Ja, insgelijks. En wat top dat je in deze productie zit. Ja, dit is wel een gave productie om in te staan, ja. Hoe ben je benaderd om in Hair deel te mogen nemen? Aan Hair deel te mogen nemen? Nou, ik ben in de luxe positie geweest dat ik hiervoor gevraagd ben. Door meneer Albert Verlinde natuurlijk, die nu onder andere directeur is van Stage Entertainment. Ja. En hij belde mij en hij zei van, ja, volgens mij ben jij wel de geschikte burger, de leider van de hippie tribe in de musical Hair. Mm-hmm. En toen hebben we daar heel uitgebreid over gesproken, omdat ik natuurlijk Hair, een musical die natuurlijk al wel een tijdje bestaat. En ik wel vond dat we er dan wel een nieuwe eigentijdse frisse Hair van moesten maken. En met dat instemmende ben ik uiteindelijk met heel veel plezier deze voorstelling gaan doen, ja. Nou heb je natuurlijk al een behoorlijke staat van dienst, want je hebt natuurlijk al in diverse musicals gezeten. Dus Albert weet ook waarom die je vroeg. Ja, dat kan. En ik denk dat hij wel heel specifiek zag bij deze rol. Waarom? Zeker omdat nu het zingen en het dansen en het acteren weer helemaal samenvalt. Dus ik heb natuurlijk een paar jaar wat meer alleen maar spel- en zangrollen gedaan. Dus dit jaar weer echt helemaal ook met dansen erbij en vol ornaat. Ik ben ook 10 kilo kwijt ongeveer, geloof ik. Ik wou niet vragen, ben je afgevallen? Ja, ik ben 8 kilo afgevallen. Wauw. Door deze rol. Ja, dat komt erdoor dat ik weer zoveel aan het dansen ben en dat het een hele inspannende rol is. Maar ja, het is ontzettend leuk om te doen. En een hoofdrol naast Sheila, hè? Naast Anouk Maas. Ja, klopt helemaal. Voor mensen die nu denken, Hair, ik heb de musical niet gezien, ik ken het verhaal niet. Wat speel je? Ik speel de rol van George Burger. George Burger is de leider van de tribe, van de stam, van de mensen die bij elkaar de Hair Club vormen. Mm-hmm. En er is eigenlijk een beetje een verschil, want je hebt natuurlijk de film, die de meeste mensen wel kennen. En de musical, die de mensen iets minder goed kennen. En daar zit wel echt een behoorlijk groot verschil in, moet ik zeggen. Dus de mensen die vanuit de film in de zaal komen, die denken soms, wat een ander einde is dit. Dit is niet zoals ik in de film ken. Dat klopt, want dat is altijd zo geweest. De musical heeft altijd een ander verhaallijn gehad dan de film. Mm-hmm. Dus, maar ja, wij zijn natuurlijk de musical, dus daar zit wel een klein verschilletje in. Nou, over Hair gesproken, leuke pruik. Ja, dankjewel. Zit goed, hè? Ja. Zit je haar leuk? Ja, dank je. Ja, het zit altijd hetzelfde. Dat is het voordeel van een pruik, hè? Ja, die kun je een soortement van strijken, hè, zo'n pruik. Ja, dat is wel, maar het is wel ongelooflijk veel werk, hoor. Want iedereen heeft een pruik op in deze groep. We zijn ongeveer met 22 man op dat toneel. En als je dan moet zien, iedereen heeft zo'n pruik als dit op. En dat is een ongelooflijk groot werk voor mensen die achter de schermen bij de Kap en Griem natuurlijk werken. Wat vaak vergeten wordt. En wij zijn natuurlijk in de spotlights. Maar er zijn natuurlijk ook heel veel mensen die heel hard werken achter de schermen om deze productie zo goed mogelijk te krijgen. We gaan dadelijk even bij Tommy Christian kijken hoe hij de pruik opkrijgt. Dus, ja, dat is heel goed. Dan zul je het zien. Geef me kop en haar, lang wuivend haar, glimmend, hullend, vullend dosje. Tot mijn knie dat haar daar, overal dat haar maar. Hier schatje, hier mami, overal papi. Spoel het, koel het, God laat het me groeien dat haar. Ja, nou toeren jullie door heel het land. Bereid je je nog voor? Want ik denk dat er zoveel voorbereid is dat het er eigenlijk wel ingestampt is. Maar ik kan me indenken, zeker als je voor de eerste keer weer naar een nieuwe locatie gaat, ben je dan nog heel erg bezig met de voorstelling of meer met het praktische eromheen in een ander theater bijvoorbeeld? Nou, kijk, we zijn nu wel inmiddels in een tourmoment dat je wel de voorstelling onder de knie hebt. En dat je wel wat rustiger, wat relaxter in de kleedkamer zit. Mm-hmm. Maar het verplaatsen van dus naar elke keer een andere stad. Er is wel een heel groot verschil in bijvoorbeeld het geluid. Dat vind ik heel belangrijk. Ik zing ongeveer bijna 20 nummers in die voorstelling. En als ik geen goed geluid heb, dan kan ik de volgende dag niet meer zingen. Want dan ben ik gewoon mijn stem kwijt, omdat ik niet goed geluid heb. Mm-hmm. En mijn Heerlen heeft een heel ander geluidskwaliteit dan weer een ander theater. En daar moet je er elke dag wel weer mee aan de slag. En dat vind ik wel altijd een grote uitdaging. Dus daar ben ik altijd wel heel erg druk mee als we naar een nieuw theater gaan. Maar voor de rest is de voorstelling inmiddels wel, die zit wel redelijk in het lichaam, ja. Ja, want jullie staan nou in Heerlen een week. Dus ja, ik kan me indenken als de derde of vierde avond aanbreekt dat het wel een beetje als geolied loopt, of niet? Ja, nou ik denk sowieso dat het ook bij de eerste avond al wel als geolied loopt inmiddels. Maar nee, tuurlijk, het is vooral heel erg leuk dat je ook merkt dat er natuurlijk Heerlen weer heel ander publiek is dan een Tilburg. En dat vind ik ook het leuk. Waar lachen mensen om? Het zijn gewoon echt opvallend dat in andere provincies op andere dingen wordt gelachen dan... waarom dat is, dat blijft altijd een raadsel. Maar ja, het zal het
soort humor zijn of een gezamenlijk iets. En ik moet zeggen dat ik kijk, en dat meen ik altijd oprecht heel erg uit naar Heerlen. Omdat ik het eigenlijk een van de fijnste theaters vind om in te staan. Sowieso achter de schermen als op toneel. Maar ook qua publiek is het altijd heel aanwezig, maar op een goede manier. Er wordt ontzettend veel gelachen en er wordt heel veel meegedaan in deze voorstelling. Dus tot nu toe hebben we al een paar hele leuke avonden gehad hier. Hoe beantwoord jij deze vraag in Zwolle dan bijvoorbeeld? Nou, ja, daar ben ik wel eerlijk in hoor. Ja, ik ben natuurlijk een Zwollenaar. Dus, ik vind het nieuwe Theater de Spiegel een heel erg mooi theater. Maar wat ik persoonlijk een beetje mis aan Zwolle bijvoorbeeld is in Zwolle zijn we wat minder goed na afloop. Okay. In Zwolle is vaak het avondje theater is geweest en dan is het klaar en dan is iedereen zijn jas pakken en zo snel mogelijk weer weg. Ja. Dat is een mindere gezelligheid. Dat is misschien ook iets oostelijks, dat weet ik niet. Ja. Dat zou kunnen. Hoewel ik zelf best gezellig ben, daar gaat het niet om. Maar dat mis ik altijd in Zwolle wel een beetje. Dat beetje dat nazitten en het beetje zo. Het is wel vaak, we gaan naar theater en we gaan ook weer zo snel mogelijk naar huis. En dat is in Heerlen wel een stukje anders. Ja, ik had ook gewoon Utrecht of Groningen kunnen zeggen. Hè? Ja, Zwolle viel mij in. Maar... Ja, maar ik ben heel eerlijk, dus toch. Ja. Gelukkig, meneer Spy. Ja. Hey, nou hadden we het over kleren net, over je pruik, over haar en over van alles. Er zit een pauze in de musical. Je voelt hem al. Ja. Het einde van dat eerste stuk, vlak zo voor die pauze. Ja. Dat laatste nummer. Ja. Daar is iets mee. Ja, dat weet ik niet. Is daar iets mee? Ik kan niet wachten, Willy. Nou ja, kan jij niet wachten? Nee. Oké. Nou ja, kijk, wat is daarmee? Ja, het is natuurlijk voor de mensen die het kennen, een wereldberoemde scène in de musical, is dat we natuurlijk allemaal onze kleren uittrekken. Ja, precies. En dat gaat ook gebeuren. En dat gebeurt ook elke avond aan het einde van de pauze. Ja. En ik moet zeggen dat ik vind dat wij daar met de voorstelling een heel mooie eigen manier van hebben gemaakt. Ja, maar ik kan me voorstellen dat mensen, de social media, telefoontjes uit de zak en pap. Dat is ook een heel groot gesprek geweest vooraf natuurlijk. Maar wij hebben daar iets fantastisch op gevonden. Vertel. Ja, dat wil je weten al. Ja? Nou, mag toch niet? Ja, weet ik wel. Nou, het is wel zo dat, laat ik het zo zeggen, we staan naakt, je ziet het en toch kan je er geen foto's van maken. Dat is geheimzinnig, hè? En meer vertel je niet. Nee. Dat vind ik leuk om een beetje in het midden te houden. Het geheim van de Spy komt er niet uit. Nee, komt er niet uit, nee. Ik vond het leuk om even met je te mogen praten, man. Ik wens je alle succes van de wereld. En ook naar de toekomst toe. En hopelijk dat we elkaar weer een keer treffen. Nou, dat gaat zeker gebeuren. Dankjewel, William. Jij bedankt. Nu zitten we in de Kappergiem. We zien hier hoe Tommy Christian, hoe zijn pruik geprepareerd wordt. Deborah is daar druk mee. Tom, hoe voelt het? Ja, heel fijn als er allemaal mensen aan je lopen te plukken. Dan hoef ik het zelf niet te doen. Bij Grease moest ik altijd mijn eigen haar doen. Dus het is wel fijn om af en toe in de stoel te zitten en even een ontspanningsmomentje. Zeker als het vrouwen zijn, hè? Ja, er mogen altijd vrouwen aan mij zitten. Vind ik helemaal goed. Snap ik. Hair, de musical, tour door het land. Nu in Heerlen. En leuk dat we dit ook eventjes mogen meepikken qua beeld. Ik vind dat wel even grappig. Spraken William zojuist. Hoe ben jij benaderd eigenlijk voor Hair? Ook door Albert? Nee. Ik hoorde dat de audities kwamen voor de productie. En toen heb ik me braaf aangemeld en ben ik gaan auditeren. Gewoon heel netjes zoals het moet? Gewoon heel netjes zoals het moet. En dan hopen van, word ik het? Nou ja, wel een beetje. Ik had wel de regisseuse gesproken, Carline Brouwer, dat ik vaker mee gewerkt. En die zei wel dat ze het heel, heel fijn zou vinden om mij bij de productie te hebben. Maar ze had niet bij voorbaat al een idee van in welke rol of in welke samenstelling. Dus die was... ik heb dat gewoon, dat auditietraject ben ik vrij... ik ben erin gegaan terwijl ik niet echt wist waar het heen zou gaan. Dus, en als je dan uiteindelijk een rol krijgt, en die rol die ik nu heb, de rol van Boef, is ook een leuke, dan ben je wel heel blij. Hè? Ja, je bent eigenlijk een beetje de bad guy, hè? Nou, dat valt eigenlijk wel mee. Niet zozeer in het stuk. Ik bedoel, Boef is een hele vrije jonge man. Het is heel metroseksueel. Hij is nog een beetje aan het vechten met zijn seksuele geaardheid. Maar dan is vechten misschien het verkeerde woord, want het is allemaal oké natuurlijk. Stoeien, heel goed. Stoeien met zijn seksuele geaardheid. En hij is helemaal idolaat van Mick Jagger. En Burger heeft hem, net als alle andere Tribe-leden, omarmd in de groep, zeg maar. Dus dat is wel een soort voorbeeld voor hem of zo. Nou, je hebt toch wel een aardige, leuke cv, dat mensen weten als jij auditie doet van, Tommy Christian, nou...
Nou ja, jij zegt het, hè? Ja, nee, dat is toch zo. Je hebt toch wel aardig wat op je naam staan. Ja, ik heb heel veel mooie rollen gespeeld en ik heb heel veel toffe kansen gekregen. En ja, ik ben wel een gelukkig podiumartiest wat dat betreft, ja. En dan ben je ook gewend om met grote producties, om in grote producties te staan zoals dit. Want het is een behoorlijke productie. Hè? Jullie reizen met, ja, ik noem het maar even niet denigrerend bedoeld, het hele circus het land door. Want ja, jullie staan overal 4, 5 avonden, dus je moet ook ergens slapen. Hoe is dat dan? Rijden jullie, want ja, je zult niet elke dag van thuis afkomen. Nee, zeker niet. Als we nu meer dan 160 kilometer staan, dan regelt Stage Entertainment overnachtingen. En in dit geval is er een Landal Green Parks in Hoogvaals. En daar slapen we nu met de hele bubs een hele week eigenlijk. Dus dat is ook wel gezellig. Een beetje een uit de hand gelopen schoolreisje of zo. Maar er zijn natuurlijk wel meer spelers die dezelfde rol hebben. Want ja, jij vertelde mij net buiten het programma van, nou, dit is mijn eerste. Dus ja, je wordt ingedeeld. Hoe werkt dat dan? Kun je dan opbellen van, oh jongens, vanavond lukt niet. Hoe gaat zoiets? Worden daar roosters voor gemaakt? Nou, je hebt meestal te maken met understudies. En de understudies die vallen in principe in voor de rollen als iemand die de rol speelt ziek is of verhinderd of contractuele afspraken heeft, zodat hij er niet is. En je hebt alternates en die spelen echt die worden echt ingeroosterd. Dus die spelen een x-aantal voorstellingen, nemen ze die over van degene die de first cast rol speelt. En in mijn geval was ik gisteren nog niet, omdat ik een ontsteking in mijn knie had. Dus ik speel vandaag de eerste voorstelling. Oh! Ja, maar ik ben wel zelf iemand die... je kan met de tourbus mee, maar ik kom zelf niet uit Amsterdam. Dus ik rij eigenlijk altijd alles zelf. Dus ik maak heel veel kilometers. Wat vind jij zelf het leukste stukje uit de voorstelling? Nou, ik vind mijn grootste scène met Burger, die noemen we altijd de Mick Jagger scène, vind ik echt heel erg leuk om te spelen. En ik vind vooral de laatste 20 minuten van de voorstelling, dat vind ik echt elke avond grijpt dat me weer heel erg aan. Dus dat vind ik wel, daar leef ik altijd heel erg naartoe elke avond. Met andere woorden, wat zit je erg goed. Tom, dankjewel voor je tijd. Dankjewel. Fijne voorstelling. Ja, dankjewel. Goed hè. Hoi.